Hey, jullie twee. Kan je het zien? Zeker, maar je had beter je bek gehouden. Het is tijd voor een pak slaag. Waarom? Omdat ik daar zin in heb. Je denkt stoer te zijn met je hoofdrol, maar ik ben de coolste van de school. Oh, laat me niet lachen. Wou je soms beweren dat ik niet cool ben? Haha, jij cool. Je moeder smeert jouw boterhammen nog met chocoladevlokken. Het zijn toevallig wel witte chocoladevlokken. Schrijf er een liedje over. Die bestaat al. Hij is gemeen tegen mij. Hij vertelt me net dat ik niet cool ben. Ja, maar dat klopt ook. Want iedereen weet dat ik hier de coolste ben. Alles is goed? Prima. Let niet op hun, joh. Je weet zelf dat wij veel cooler zijn. Want wij... Zie ik eruit als Hitler, Ron? Ja. Je hebt alleen niet zo'n snorretje. Goedemorgen, kindertjes. Ontzettend saaie, kloten, toetsen. O-S-K-T. Maar ik noem ze altijd oskutjes. Studeer hard, maak het uit met je vriend of je vriendin, of beide. Geen vrije tijd en je scoort misschien een 6. Alle boeken zijn in spiegelbeeld gedrukt. Dus als je dyslexie hebt, heb je vette, dikke pech. Want lezen wordt nu 10 keer uitdagender. Zijn er nog vragen? Zou ik deze boeken in het Duits kunnen krijgen? Duitse boeken? Zullen we dan meteen je kop kaal scheren? Stomme mof. Mag ik naar het toilet? We gaan deze film doornemen. Dus wat denk je zelf? Nee. Iedereen hier weet dat ik sterf op het einde, dus wat is het nut? Ik hoor je niet als je een bril draagt. Jullie denken misschien dat ik racistisch ben. Maar je moet weten dat het niet zo is. Maar dat ik mensen die niet zo zijn als mij niet zo aardig vind. Ik vind ze zelfs walgelijk. Dat klinkt toch aardig als een persoon die racist is? Daar gaat die brillenmans weer. Zou je misschien je brillenkop willen houden? Huh? Als jij misschien je borsten laat zien? Lieve kinderen, borsten zijn bedoeld voor voortplanting. Jullie krijgen hier alles over te horen tijdens biologie. Kinderen komen uit een vrouw haar kut. Ik weet het. Daar blijven, meneer Potter. Oh, en ineens kan je wel luisteren naar Brillemans. Heeft iemand je wel eens verteld dat je op Hitler lijkt? Ik lijk niet op Hitler. Ik wil je borsten zien. Godver! Oh, Godver. Oh, ik ben gekomen. Dat was lekker.